Goed, deze broek is klaar. Dan gaan we natuurlijk door naar de volgende. Oké, nou dit is dan, even kijken, laten we even met deze aan de slag gaan. Dus die hele lichttaupe. Nou, dat moet dus ook weer een broek zijn die je vaak aan kan. Nou, bij het kruis hou ik die 5 knopen. Oké. En ja, je wilt toch altijd wat variatie hebben. Aan de andere kant, we hebben ook heel veel klanten die hetzelfde altijd laten maken. Broekband, wat zullen we daarmee doen? Laten we in ieder geval eerst bretelknopen erin gaan zetten. Ik heb eigenlijk in elke broek, behalve degene die ik dus net heb gemaakt, ga ik er zo dan misschien nog inzetten, altijd bretelknopen zitten. Alleen ik heb geen bretels. Het is meer de feature. En ik vergeet net wat. Oké. Ik heb altijd aan de binnenkant van mijn broeken, dus zeg maar de zakafwerking, et cetera, heb ik altijd, dat heet een gordijn, een curtain. Dat doe ik altijd in een bepaalde kleur en bij voorkeur gemaakt, of eigenlijk altijd van een boeddhistische monnikspij. Waarom? Dat is een soort van fetish. Dus laten we dat ook eens gaan doen. Welke kleur zullen we hebben? Wat hebben ze daar allemaal rondlopen? We doen hem yellow. Dus mustard yellow. Daar kan je dus ook je eigen stof voor aanleveren. Een klant, een Rus uiteraard. Ze verbazen hoe stijlvol die gasten zijn. Die koopt dan van die Liberty Londen stoffen in voor zijn overhemden. En wij gebruiken dan wat over is om de rest te doen. Fun personal feature. Oké, die hebben we gedaan. Terug naar deze broek. Dus die doen we hier. Laten we hier gewoon verlengde gewoon steekzakken doen. Takken. Niks mis mee. Dat is tegenwoordig hot, hè? Dat je dan zo'n klein zakje erbij doet. Zullen we dat eens doen? Ja. En dan is de vraag, ga ik hem links of rechts doen? Ik denk rechts. Laten we gewoon een money pocket eigenlijk erbij zetten. Gewoon aan beide kanten. Omdat het kan voor de heck of it. Why not? Yes. Doen we die zo. Oké. Hebben we staan. Pap, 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 pap. En dan is het altijd wel handig om ook even voor de technische mensen, je werkt samen met de keuken, even te laten zien dat hier dus ook een zak doorloopt. Want je kan ook denken dat het een biesje is of zo. Zou ook nog kunnen. Oké, zet ik hier gewoon money pocket, coin pocket. Tjaka. En die daar ook. Haps. Oké. Hebben we weer die broekband, hè? Wat gaan we daarmee doen? We hebben natuurlijk al die bretelknopen, maar die draag ik nooit. Dus dan denk ik dat we deze broekband gewone hoogte houden. Dus ongeveer 4,5 centimeter. Oké, zouden we nog over de binnenkant sluiting kunnen hebben. Wat mij betreft is het gewoon knoop, haak, knoop. Dus gewoon de ABC, die werkt altijd goed. Vroeger had je dat merk uit Italië. Die hadden daar hele interessante andere voor. Het heeft wel echt effect op de broek, maar dit is gewoon best practice, dit werkt. Basically heb ik deze dan klaar. Maar laten we toch ook die bukkel gewoon erop zetten. Ik wil hem altijd in het bruin. Je kan hem ook in elke kleur doen die je wilt eigenlijk. Goed. Dan mag deze broek aan de voorkant best wel lang zijn. Een omslag heb ik al. Dus laten we deze gewoon wat cleaner doen. Die doen we zonder omslag, maar wel met een break. Hè? Dus dat die een beetje invouwt aan de voorkant. We kunnen hem altijd korter maken. Ook deze broek ga ik niet voeren. Maar ik heb het idee dat ik nog iets mis. No idea nog. In ieder geval die stof even neer gaan zetten. Yes. En dan komen we bij die achterkant. Weet je wat? Gewoon omdat het kan. We gaan eens een keer tegen mezelf in. We gaan eerst toch klepzakken achter doen. Oké. Laten we dan wel doen in een wat elegante vorm. Ik denk dat is een lomp. Dus een beetje een driehoek met een curve erin. Dat is niet helemaal zoals ik hem wil hebben. Teken ik hem nu. Dat is gewoon helemaal niet wat ik wil hebben. Dus dat is wel cruciaal. Wat vaak helpt bij dit soort dingen is, begin eerst normaal.
En neem dan een voorbeeld bijvoorbeeld mee. Of je moet echt gaan designen. Wat heel veel mensen soms, tenminste vaak de fout maken, is ze hebben geen idee wat eruit komt. Oké, die zak is niet helemaal goed getekend. Maar wat ik dus zo doe, ik heb een broek die dat exact heeft. Dus dan stop ik gewoon die foto erbij. Ah, kijk eens, tekenkunsten, die werken weer enigszins. En ja, laten we dan ook maar gewoon een knoop achterop zetten. Gewoon omdat het kan. Oké. Moet je nog bepalen welke knoop. Ik heb hier wat knopen staan. Zullen we er eens op zetten bij zoiets. Het is zomers, hè? Parelmoer of zo. Maar ja. Om een beetje bijpassend hebben. Ik denk dat we hiervoor gaan. Ja. Zetten we hier die knoop neer. Laten we dan nog kijken of het ding op voorraad is. Maar we shall see. Misschien dan bij die andere, die mosterdgele, zo zie je hoe ideeën ontstaan, hè, on the spot. Dat we daar ook nog iets met knopen doen. Issue is dat vooral gekleurde knopen super cheap eruit zien. Dus ja, dat willen we dan niet hebben. Dus ik moet daar even over nadenken hoe ik dat ga doen. Noteer hier dan maar weer de stof. Yes, oké, die hebben we. En hier ook die button. Oké, nice. Broek nummer 2 hebben we dan gedaan. Hier ook nog even die stof noteren. Want voor je het weet maak je een fout. Dat zijn van die dingen die mensen vaak vergeten. Kijk. Een stofje neerleggen, dat kan iedereen. Maar daadwerkelijk gewoon een bestek maken. En een bouwtekening. Dat is wat mensen allemaal vergeten. Waarom denk je dat bijvoorbeeld restaurants, Michelin-restaurants... check Chef's Table. Als je al die restaurants kijkt, wat de media-aandacht. Ze zijn allemaal naar de tering, allemaal failliet. Hoe komt dat? Omdat koken iets anders is dan het runnen van een restaurant. Je moet een balans daarin hebben. Oké. 2 broeken ontworpen. Gaan we door naar de volgende. Goed, we hebben hier de meest algemene. Laten we die gewoon helemaal normaal doen. Nou ja, normaal. Laten we hier nu ook een andere feature in doen. Wat we doen is wel steekzakken. Maar gecurved. Kijk, als ik hem zo doe, dan wordt het een heel kort zakje. Ja, dat wil ik niet hebben. Ik wil wel dat het gewoon een steekzak is. Dus die moeten we zo meteen even typexen. Doen we hem veel langer. Je ziet dus, het heeft allemaal met verhouding en met balans te maken. Ja, dat zijn dingen die je niet op school gaat leren. Dat zijn gewoon dingen die je moet leren in de praktijk. Oké. Die hebben we dan staan. Kruis noemen we ook weer de bekende 5 knopen. Genau. Die hebben we ook staan. Ik denk dat we deze pijp aan de onderkant gewoon maar schuin gaan doen. Dit is een broek die ik wel veel vaker wil dragen. Doe maar schuin. Dus dat betekent dat de voorkant iets korter is dan de achterkant. Dan krijg je dus geen break juist. Oké, die hebben we staan. Deze moet dus even wel worden weggehaald, anders vergeet ik hem. Laten we hier ook die bukkel opzetten. Zou ik nog kunnen denken aan een Gurkha-sluiting, maar mijn bouw is daar niet echt geschikt voor. Oké. Hier hebben we staan. Dan moet ik dat curtain nog doen, dus die binnenkanten, want dat is echt een feature bij mij. Weet ik veel. Het zit aan de binnenkant. I don't care. Curtain inside. En die doen we pink. Roze. Misschien dat ik een lap stof zelf toestuur. Maar op dit moment zeg ik roze. Goed, nou, hoe kan je nog meer handwerk hierin kwijt? Daar zijn 1001 dingen voor die je kan doen. Het is allemaal onzin. En je pakt gewoon een naald en een draad en dan stik je dat. Het kan letterlijk een kleuter. Maar het wordt dan vaak verkocht als heel Italiaans. Nou, van een soort stitching. Dat is veel nep, hè, wat je merkt in die kleding. Is dat
er heel veel wordt gedaan qua eigenlijk gedragspsychologie. Dus dat is inspelen op de onzekerheid van in het bijzonder de white angry man. En dan ga je allerlei dingen verzinnen die zogenaamd zo zijn. En dan gaan mensen dat opeens kopen en ook daarmee lopen showen. Dat heet het Ciao Tutti syndroom is dat. Vroeger kocht je dan een Harley Davidson, maar blijkbaar ga je nu druk bezig met pasta en olijfolie en je op die manier belachelijk maken. Het is fascinerend om dat te zien. Het is altijd lachen als je met Italiaanse klanten zit. Dan lig ik echt in een stuip over dat soort idiotie. Hoe de blanke Europese man probeert Italiaans te doen. I don't understand it at all. Oké, wat kunnen we verder met die broek gaan doen hier? Dat hebben we ook staan. Yes. Ik denk dat we hier die buckle ook hebben. Dat is goed. Ja, basically is dit goed genoeg. En dan zou je hier nog ook langs dat kruis allemaal dingen kunnen doen en nog meer handwerk. Maar ja, het zou ingaan tegen wat ik net zelf zeg. Ik sta er niet achter. Dus laten we gewoon deze hier neerzetten. Stof erbij. En dan die achterkant doen. Die ga ik heel clean ook houden. Bam. Van twee twee paspelzakken. Dicht die hap. Gaan ze maar openstaan. Hier hebben we staan. Oké. Laten we hier gewoon die fishtail opzetten ook. Maar dan 3 centimeter. Gewoon als kleine accent. Dat is ook wel handig als je billen hebt. Dan steken ze wat naar achteren en dan kan die broek een beetje kantelen. Ja. Dat voorkom je dus ook hiermee. En het is wel gewoon een grappig ingetogen accent. Fishtail 3 centimeter. Oké, hebben we die ook gehad. Voor zover even 3 broeken gedaan. Dus we gaan ze nu eigenlijk maar maken, die broeken. Ik denk, ik kan ook die andere hier nog laten zien, maar dat is andere features die erin zitten. Ik moet ze zo even bedenken wat ik wil. Ik denk dat dit even een eerste take is van hoe je een broek laat maken en ontwerpen.